mooie stoel zit. Ja, dat deed hij helemaal heftig. Ja. Maar dan moet het leren eigenlijk als je genoeg komt. Als je te veel hebt, dan hebben ze niet. Kijk, vooral hier, ik heb hem juist nog hier een klein tikje uitgestoken. Ja. Die dingen met de rol, of dan Ja, mag niks zetten. Ik denk dat het genoeg is, hè, Paps? Ja. Is genoeg. Nog één nog eens?